zou zeggen, geef het rad even een lekkere slinger. Gaan wij kijken waar we vandaag Zeeland. Ja. Even vrij associëren, waar denkt u aan als u aan Zeeland denkt? Recreatie? En toerisme. En toerisme. Dat is Zeeland in de kern. We zijn we nog niet klaar. U kan hier eindeloos over praten. Ja. Aha.